Morgenavond is aan de hemel een zogeheten bloedmaan te zien. Ja, een bloedmaan. Beetje een rare naam eigenlijk. Ja, bloedmaan, dat komt omdat als de maan verduistering er is, een volle maan, dan kleurt hij rood. En bloedmaan, dat geeft de kleur ook aan, rood. En vroeger dachten ze ook dat er speciale krachten bij hoorden. En met oorlogen, een bloedmaan was voor of tegen je. En dan konden de oorlogen best wel pittig worden. Maar dat komt door de kleurschifting. Dus dat wil zeggen dat een kleur heeft een kracht. En blauw is sterk, rood is zwak. En onze atmosfeer, de mooie atmosfeer van onze moeder aarde, die filtert het rood door naar onze maan. En dan ondanks dat hij in de schaduw staat van de maan, kleurt hij rood. En vandaar de naam bloedmaan. Wat gebeurt er nou precies morgenavond? Nou, ik heb hier een mooi voorbeeld van een apparaat, tellurium heet dat. En dan kan ik mooi laten zien dat de schaduw van de aarde dadelijk over de maan heen gaat. De maansverduistering. De aarde draait tegen de klok in, zoals je ziet. Staat hij tussen de aarde en de zon, dan krijg je een zonsverduistering. Maar je kan hier goed zien dat hij in de schaduw komt van de aarde. En dan krijg je een kegel erachter. En eigenlijk zou die donker moeten zijn. Maar ik vertelde net over de kleurschifting. Hij is dus knalrood. Ja. Eén ding nog wel qua kleur. Hoe roder de maan, hoe meer luchtvervuiling er in de atmosfeer zit. En het klinkt allemaal mooi natuurlijk, 's morgens en alles. Maar nu met het warme weer is best wel veel smog in de atmosfeer. En dat zal je morgen ook wel zien. Wat is er nou zo bijzonder aan die van morgenavond? Het schijnt de langste te zijn sinds een eeuw. Dat wil zeggen dat hij in totaliteit 4 uur duurt. En de totale verduistering duurt ongeveer een uur. Dat is op zich bijzonder. Het gebeurt wel vaker. Je hebt cyclussen van 18 jaar. En dan gebeuren er 2-3 keer per jaar. Dat is nu voorbij. De volgende is wel in januari, als ik het goed heb, 2019. Maar dan zien we hem 's morgens en dan kunnen we het laatste stukje niet zien. Is het handig om morgenavond naar de sterrenwacht te komen om die bloedmaan te bekijken en hier uitleg te krijgen? Hij komt morgen om 9:30 op, als ik het goed heb. En dan is hij al helemaal vol. Dus de maansverduistering is dan al zijn totaliteit. En dat is op zich al een nadeel, zeker in de sterrenwacht in het mooie Wiesbos. Maar de bomen zijn dusdanig hoog dat we dat hier niet kunnen aanschouwen. Dus ik raad mensen wel aan om een mooie plek te vinden waar het open is, naar het oosten toe, waar de maan opkomt. Of als je in een flat woont, richting het oosten is het natuurlijk helemaal fantastisch. Neem een verrekijker mee, genoeg drinken met dit weer en dan kun je het mooi aanschouwen.